Zometeen dan praten we even met de regisseur Stijn Konings, want hij vertrekt morgen naar het filmfestival van Montreal, waar zijn film Marina in première wordt voorgesteld aan de wereld, aan de pers. En hier is even een voorsmaakje. Avevi più mai camminera. Sei italiano? Ciao. Bugiardo! Tu dovrei fare anche una cosa. Ja, maar ik kom, geef mij 2 minuten, Jos, ik kom eraan. Ciao. Buonasera, signorina, buonasera. It's time to say goodnight to Napoli. Non ti portarla a casa con queste fiamminghe bionde, durano solo problemi. We're at old moon above the Mediterranean Sea. Suono in te locali. In the morning, signorina, we'll go Mijn papa zegt dat jongens gelijk jij niet te vertrouwen zijn. Ui. Noi siamo forestieri. I gente pare che non te vedano. Quando su sbruppar qualcuno. Allora sì che mi viene. amore. Valt jij mijn dochter lastig? Non fuffelare! Non senti che voglio donarti per sempre il mio cuore. Manuela. Papà! Ti voglio più presto sposare. Oei. Jij wilt iets met mij. E vai, vai! Marina, Marina, Marina. Ja, Marina, de film over het leven van Rocco Granata van regisseur Stijn Konings, die dus morgen richting Montreal vliegt voor het filmfestival van Montreal, waar de film in wereldpremière gaat. Goedemiddag Stijn, het zijn drukke dagen dan voor jou nu nog? Ja, absoluut. Ja, spannend ook? Ja, ja, dat is altijd fantastisch natuurlijk om te zien en te horen hoe dat de mensen reageren. Zeker ook op andere plaatsen. We hebben hier bij ons al een paar testvisies gehad, maar ja, kinderen is toch weer heel anders. En, Ja. Is dat eigenlijk een belangrijk filmfestival, het filmfestival van Montreal? Wat moeten we ons daarbij voorstellen? Kijk, Montreal is een grote stad, het is een groot festival. Het is een beetje gelijk in de voetbal zijn er. De grote competities en de grote categorieën, zal ik zeggen. En Montreal hoort toch tot de grote wereldfestivals, dus in eerste categorie zal ik zeggen. Het is natuurlijk een heel goede springplank voor Noord-Amerika. Het is natuurlijk Franstalig, maar ook Engelstalig. Ja. En daar komen ook mensen van overal natuurlijk naar dergelijke grote festivals. Ja. En daarom is het juist... zijn we graag ingegaan op de uitnodiging. Ja, want je moet daarvoor uitgenodigd worden wel, om daar te mogen aanwezig zijn. Ja, laten we zeggen, elk groot festival heeft meestal 2, 3 belangrijke categorieën, waarvan de competitie natuurlijk een van de grote reeksen of interessante reeksen is. Maar in dit geval ook is er, laten we zeggen, wat ze noemen de wereldcinema. En voor elke categorie selecteren ze meestal maar 12 of 15 films. Ja. Dus van de duizenden die mogelijk zijn, is het natuurlijk wel goed als je bij die 40, 50 bent die erbij zijn. Maar het is wel ook de bedoeling om daar in de prijzen te vallen dan toch? Marina zit niet in de competitie. De film van Jan Verrijen wel, Het Vonnis, doet mee aan de competitie. Maar ik denk dat wij wel in de categorie publieksprijs meedoen, wat natuurlijk zeer interessant is. Dus we zullen zien. Maar het is in dit geval vooral om, en de reacties plus natuurlijk de film te kunnen tonen aan toch een heel deel mensen tegelijkertijd, internationaal. Ja, want die hit Marina, die kennen ze natuurlijk overal. Hè? Kennen ze Rocco Granata ook overal? Ja en nee. Hè. Het liedje wel. Als je gewoon zegt Marina van Rocco Granata, dat is moeilijk. Ik heb het in Italië ook getest. Niet iedereen kent hem, maar natuurlijk als je op het liedje komt, dan zijn er miljoenen mensen die hem kennen. Dat klopt wel, wereldwijd, dat is zo. Ja. Zeg, je vertrekt pas morgen vroeg, terwijl de film morgen al getoond wordt. Dat is allemaal zo last minute precies. Ja, maar ik denk dat oorspronkelijk wisten we dat de film de zaterdag zou getoond worden. Dus ik denk dat de voorstelling van morgen
er achteraf bijgekomen oké, is. ja. Dus eigenlijk de persvisie morgen, denk ik. En dan zaterdagavond is de grote première. Dus Rocco Granata en ik vertrekken morgen vroeg. Hij gaat mee. Natuurlijk door het tijdsverschil zijn we nog normaal gezien reëel op tijd. Tenzij dat we ergens onverwacht in het water een tussenlanding maken of zo. Maar Ja. Zeg, en Rocco Granata gaat zelf ook mee. Rocco gaat mee. Ja, wat zegt hij van de film? Is hij tevreden? Ik denk het wel. Voor zover ik heb kunnen zien wel. Ja. Ja, maar hij is toch erg betrokken geweest ook, hè? Hij is heel erg betrokken geweest, maar ik moet eerlijk zeggen, hij heeft zich niet echt gemoeid of zo. En zeker niet op een vervelende manier. Nee. Hij heeft alles wat hij wist, heeft hij mij verteld. Allee, misschien niet alles, maar... Ja. En in die zin was hij betrokken partij ook natuurlijk als personage, maar ook hij is op de set, zeker hier in Limburg, bijna alle dagen aanwezig geweest. Meer omdat hij echt geïnteresseerd was. Ja, tuurlijk. Ja. En Matteo Simoni, die de rol speelt van Rocco, zet hem ook echt wel straf neer. Hè? Als we juist al een paar beeldjes zagen, zo, hè, die lichaamsbewegingen en zo, echt helemaal hoe Rocco Granata echt doet en is. Hè? Ja, Matteo heeft geweldig gewerkt en gestudeerd, zal ik zeggen, op die rol. Zowel het Italiaans, het Calabrees, als het accordeon spelen, plus nog eens heel het karakter van Rocco zelf heeft hij helemaal bestudeerd. Hoeveel jaar is hij daarmee bezig geweest? Wel, hij heeft, laat zeggen, een jaar aan een stuk keihard gewerkt. Want het is pas het jaar ervoor dat ik heb hem bevestigd natuurlijk dat hij de rol kreeg. Maar hij is eerst naar Italië gegaan. En ik had gezegd, kijk, in de eerste ronde hoefde hij niet mee te doen, want ik weet wel dat je goed kunt acteren, maar hij sprak geen Italiaans. Dus dat was natuurlijk de grootste uitdaging om te starten al. Hè. Ja. Maar hij heeft zich eigenlijk naast alle echte Italianen, zal ik zeggen, heeft hij zich daar als beste uitgespeeld. En dat is natuurlijk onder andere door zijn talent, maar ook door... hij was zo gemotiveerd om dat te doen. Okay. We gaan eens even kijken naar een kort fragmentje waarin dat Italiaans duidelijk weer naar boven komt. Wij moeten eens praten. Wat jij mijn dochter lastig? Ik heb alleen met mijn eigen centjes een ijsje voor uw dochter gekocht. Dat is de laatste keer, hè, vriend? Weet uw ma of uw pa wat jij hier allemaal uitsteekt achter hoek en kant? Ja, die weet dat ik niks verkeerd doe. Oh, maar misschien dat bij u, kinder, niet verkeerd is. Maar hier zit jij de gast. En als jij u hier niet kunt gedragen, dan hoeft jij hier niet te blijven. Nou? En wie gaat er dan nu tomaten kopen, meneer? Uw pa, kereltje, mag hier geld verdienen. Dan krijg je een schoon huis. Dan krijg je kindergeld, dan krijg je pensioen, dan krijg je alles. En als jij, vriend, daarmee niet content kunt zijn, heb dan tenminste het fatsoen om met uw poten van mijn dochter te blijven, ja? Maar verstaat je mij? No fofalare. Ik kan ervoor zorgen dat uw pa morgen ontslagen wordt. Zo. Zo, hè? Zet heel uw familie terug op een trein. Kunt je daar het vrouwvolk gaan lastigvallen? Verstaat je mij? Ja, ik versta u. Sì, grandissimo cornuto. Rocco, che fa? Non portate buono. Scusa. Scusa, signore. Ja. Scusa. Che è successo? Dici che siamo sfruttatori. Che te può fare licenziare e ne manda la casa a tutti. Ja, het Italiaans klinkt heel echt, alsof hij nooit iets anders heeft gesproken. Maar wat me ook opviel, dat Limburgs van Ware Borgman, dat gaat ook goed, hè? Ja, daar zit ook een logica in natuurlijk. Het begint eigenlijk met het kleine meisje in de film, die echt Limburgs is, Marthe Bosman. En die wordt dan later gespeeld door Evelien Bosmans. Zij speelt eigenlijk La Ragazza, het meisje. Ja. En dan de Warre speelt de vader daarvan. Dus eigenlijk, pas beginnen we ergens met een rol, juist gelijk Matteo zich gebaseerd heeft op de echte Rocco Granata. En zo is het ook in de familie die dan samengesteld wordt. Dus de Warren heeft enkele Limburgse klanken erbij genomen. Klinkt goed, hè? Of was het moeilijk voor hem? En ook Evelien, die horen we ook in de film. Limburgs, zo zeg en tot zonder de T en de R. Voor Evelien was het iets simpeler. Die is van Mol en die studeert in Maastricht. Ja. Dus die hoort daar veel. Voor Warren was het toch felle concentratie natuurlijk. En af en toe een tekstje opnieuw omwille van het Antwerps accent. Is dat moeilijk om zo'n film met verschillende talen te regisseren? Dat is niet zo evident, omdat natuurlijk
Italiaans is al Calabrese. Hè? En dan veel Italianen komen van een verschillende streek ook nog eens. Ja. Dus er was al een coach alleen voor het Calabrese. Amai. En dan, laten we zeggen, binnen de Vlaamse cast was het dan een kwestie om toch de snaren een beetje gelijk te stellen. Ja, wat Limburgs dan. maar ja, terug. dus Oké. dat hoort erbij. Goed, wij kijken er alvast ook naar uit. Wij moeten wel nog een klein beetje wachten, hè, vooraleer hij hier in de cinema komt. Ja, hij komt uit 6 november. Er zal een grote première zijn in Genk op 4 november. Ah ja, Maar 6 november is hij hier voor iedereen oké. te zien. Oké.